Een soort kritiek op de wiemoenenplan van het college van deputaire steden. Hoe de kar van een groot wiemoenenpark in de IJsselmar en een Lietse park op de kop van de Ausluitdijk. Het zou vooral negatieve gevolgen hebben voor het toerisme aan de kust van Zuidwest-Friesland. Een vrouw van 52 uit Boxmeer die het joert van de rechter in Ljouwert. Ze werd verdacht van gifmoord op haar zo'n 50-jarige man uit Frenscher in 2012. Ja, dus zou de vrouw haar eerste man ook vermoorden hebben. De rechtszaak duurde 2 dagen. Het Jereveense taxibedrijf Oenema is door de rechtbank failliet verklaren. Oenema zit al langer in financieel zwaar, maar door een conflict met zorgaanbieder Aliade. Al is de afdeling transport van Oenema failliet gegaan. Tweede klasses van de MAVO van het Dokkinga College in Dokkum eet het 10 dagen lang geen suiker. De actie opzet door een docent biologie is bedoeld om bij hem bewust te maken dat haast overal suiker in zit. Joen en vannacht droegwaar, kans op mist en het wordt een gratis 5. Morgen eerst nog wat mistig, verder meest bewolkt en droeg en zowat 13 of 14 graden.